ben vanmorgen start om een uur als Union in de man hier. Nou, ik ben begaan met 30 bussen en alles. Dus ik hoop dat we de buurt wat wekker krijgen. Hè? En van mij, die jongere jongens zijn al weer die jaar aan de gang. Dus het is heel vast wel wat wekker lijn hebben, maar om die tijd ben we ongeveer start. Ja. Is er nog een tijd dat je zegt van nou dan houden we op en moet er dan eigenlijk nog wat gebeuren, maar hoe zit dat precies? Ja, de vergunning rent volgens mij tot 4 uur. Nou, en het kan beter voor mij nog wat schaars, dus ik hoop dat we het oprijden, maar ongeveer om 4 uur. Ja, de plan van jong, ja, vrij weinig. Hè. Dan gaan we wel naar de Zwarte Arenden samen, maar ja, we gaan nou de corona kennen dus net. Dus ja, we moeten maar even zien hoe dat eruit pakt, maar ja, ik denk dat 4 uur wel aardig bezijn is. Ja. En komen er eigenlijk wat meer taskouwers aan hier bij het Kerbetje te zien? Ja, dat zien we wel heel graag wel, maar ik ben bang dat het voor hier weinig is. Ja, en ik denk dat we dat wel een beetje beperken moeten, want nou, de politie daar komt en alles en nou, ik gewoon voor jezelf. Maar de corona, ja, hoe verstandig is het? Hè? Dus ik denk dat het minimaal is van hier, wat wel heel jammer is.